Ben jij klaar voor techniek die ertoe doet? Bij WDH-cilinders in Eersel monteer je als assemblagemonteur hydraulische cilinders. Groot, uniek en volledig in eigen huis gebouwd. In een team waar vakkennis, samenwerking en Brabantse gezelligheid hand in hand gaan. Geen ervaring als monteur? Geen probleem. Zolang jij technisch inzicht hebt en graag met je handen werkt, leren zij jou de rest. Je begint met demontage en groeit stap voor stap door naar revisie en nieuwbouw. Je werkt samen met collega's die net zo van techniek houden als jij. Je krijgt begeleiding, groeit in het werk en pakt steeds meer eigen projecten op. Bij WDH-cilinders kom je rechtstreeks in dienst. Met een mooi salaris, flexibele werktijden, interne opleidingen en Brabantse gezelligheid is dit dé plek voor mensen die willen aanpakken en ontwikkelen. Word jij een nieuwe kracht in de montage? Solliciteer nu via Metaalkangers bij WDH-cilinders in Eersel.